Bij Citymesh krijg je als ondernemer 100 gigabyte data voor €17 per maand. Inclusief onze service desk, exclusief een uur wachtmuziek. Dat is de deal. Citymesh, mobiel en internet van ondernemers. Ontdek meer op citymesh.be. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. The Army Wants You. Defensie schreef de voorbije maanden duizenden 17-jarigen persoonlijk aan met een uitnodiging om zich in te schrijven voor een vrijwillig militair dienstjaar. En die oproep lijkt aan te slaan. Volgens voorlopige cijfers hebben 3031 jongeren zich kandidaat gesteld en dat is ruim 6 keer meer dan de 500 beschikbare plaatsen. Jan Beks, je bent onder meer defensiespecialist hier bij het Belang van Limburg. En het nieuws is dus dat Defensie de voorlopige cijfers heeft bekendgemaakt. Maar voordat we daar verder over gaan babbelen, ik heb me laten vertellen dat jij nog een verplichte legerdienst hebt moeten doen. Vertel eens even. Dat klopt helemaal, Tom. Maar dan hebben we het over de tijd van de dinosaurussen. Dat was een tijd dat inderdaad legerdienst nog verplicht was. En in mijn geval was dat 10 maanden in Leopoldsburg als brancardier bij een tankeenheid. En hoe viel dat mee? Daar waren goede dingen bij, plezante dingen, maar ook minder goede. Ik heb daar toch wel veel geleerd en gedaan. Bijvoorbeeld mijn conditie, die is nooit beter geweest dan toen. Elke ochtend liepen wij het bos in voor minstens 5 kilometer. Ik herinner mij de jaarlijkse bataljonscross, zoals dat heette. Dat was 12 kilometer. Zo snel mogelijk afleggen met uw bottines aan, met uw helm op en met een volle rugzak. En ik meen me te herinneren dat ik toen tweede was, dus mijn conditie was goed. Ik heb daar ook nuttige dingen geleerd, zoals eerste hulp bij ongevallen. Maar ik herinner me ook dat we op een dag moesten we de kazerneapotheek spik en span krijgen. Dat je zo'n apotheek nooit moet poetsen met eter. Tenzij je na een roes enkele uren later verdwaasd wakker komt en op het appel moet komen. Of hoe je toch kunt slapen in een tentje terwijl het buiten min 18 vriest, allemaal meegemaakt. En achteraf is dat plezant eigenlijk. Ja. Maar ik heb ook de schaduwkant leren kennen. Hè. Op een avond, tijdens een oefening, moest ik, manneke van vooraan in de 20, moest ik alleen de wacht houden op het grote oefenterrein van Leopoldsburg. Kwamen daar toch niet 5 paras ongevraagd langs. Het was de volop Rambo-tijd, herinner ik me nog. Enfin, lang verhaal kort, na die ontmoeting was ik 2 tanden kwijt. Die mannen zijn achteraf veroordeeld geweest voor een militaire rechtbank, maar het was eigenlijk ook een organisatorische fout van de mensen die de oefeningen organiseerden, want die mannen, hun nachtoefening, had niks te maken met die van ons en vice versa. Dus wij zaten eigenlijk 2 aparte scenario's te spelen. Dus dat had in feite nooit mogen gebeuren, maar het is wel gebeurd. Amai, ja. Ja. Dat is een stevig verhaal, ja. Ja, ik heb daar geen trauma van opgelopen. Dat is alweer... de tandarts heeft me toen wel goed geholpen. Dus kijk, dat is voorbij. Maar ja, op dat moment zet je wel eventjes van de kaart. Ja. Ja, dat geloof ik. Ja, toch een aardig gemengd gevoel bij je verplicht dienstjaar. Ja, toch wel. Alhoewel, er zijn nog mooie dingen aan. Je hebt gemaakt vriendschappen mee, gelacht veel onder elkaar. Dat is fijn, door die hele andere omgeving, die hele andere dynamiek die je hebt in een leger. Maar los van ook wel de vriendschap en zo, wat ik daarnet al zei, is zo'n super hiërarchische organisatie als het leger, en dat is nu eenmaal zo, is toch niks voor mij. Al moet ik wel zeggen, met dat vrijwillig dienstjaar dat nu weer, niet weer, dat is een nieuw concept dat nu Defensie op poten zet. Mocht ik nu opnieuw 18 zijn, zou ik er toch over nadenken. Gesteld dat ik nog wil gaan studeren en gesteld dat ik die studies grotendeels zelf zou moeten betalen. Ja, het is een aanlokkelijk voorstel natuurlijk. Ja, die jongeren krijgen toch €2118 netto per maand. En als je dan denkt, kost en inwoon grotendeels inbegrepen, ja, je zou wel wat geld kunnen opzij zetten. Ja, dat is natuurlijk een aanlokkelijk voorstel. Hè. Nu, als we inderdaad dan kijken naar dat vrijwillig militair dienstjaar, Jan, waar gaat dat eigenlijk weer juist over? Defensie heeft tal van 17-jarigen een brief gestuurd daarvoor, maar wat houdt dat juist in? Dat is gewoon een uitnodiging geweest aan op dat moment alle 17-jarigen
vorig jaar, dus dit jaar worden ze allemaal 18, om vrijwillig een jaar mee te draaien in het leger en om er eens van te proeven. Defensie hoopt zo natuurlijk bij een jong publiek een aantal mensen te kunnen houden voor een beroepscarrière bij het leger. Het leger wil groeien, heeft na jaren desinvesteringen en ook ze moeten afrekenen met een enorme pensioengolf. Willen ze ook qua manschappen groeien, niet alleen met nieuw materieel, maar ook qua manschappen. Ze willen op termijn 2035, als ik me goed herinner, dat zou ik eigenlijk even moeten checken, willen ze opnieuw naar 40.000 militairen gaan in het leger. Nu zijn er dat grosso modo, ik denk 26.000 of zo. Dus dat is een forse groei. Ze recruteren ook fors, maar daarnaast is dat vrijwillig dienstjaar ook een instrument om jonge mensen, mannen en vrouwen, te kunnen binden aan defensie natuurlijk. Ja, want we zijn eigenlijk de laatste 4-5 jaar toch wel wakker geworden in een iets andere wereld. Hè? Ja, we zijn op de feiten, we zijn hard met de feiten geconfronteerd geworden, vooral sinds Oekraïne. En ook wel, we hebben jarenlang ons genesteld in de vanzelfsprekend lijkende bescherming van de Verenigde Staten. Dat is met de huidige president anders. Europa is wakker geworden. We weten intussen wel dat we zelf zullen moeten zorgen voor onze eigen veiligheid. Dus wordt er massaal opnieuw geïnvesteerd in defensie en in België is dat niet anders. Ja, en als we dan kijken naar dat vrijwillig militaire dienstjaar, hoe ziet dat er eigenlijk uit? Je hebt een brief gekregen. Je gaat daar al dan niet op in. Defensie heeft toen per provincie infosessies georganiseerd met alle uitleg. Daar zijn toch heel wat jonge mensen op afgekomen, vaak met hun ouders. En dat komt erop neer dat als je je inschrijft, als je zegt ik ben kandidaat, dan ga je moeten meedoen aan een selectieprocedure. Die is niet van de poes. Dat zijn psychotechnische proeven, dat zijn sportieve proeven, gezondheidstesten, psychologische gesprekken. Als je in aanmerking komt, het zijn overigens maar 500 plaatsen die opengesteld zijn voor volgend jaar. Voor dit jaar moet ik zeggen. Als je in aanmerking komt, dan moet je eerst 2 maanden, 10 weken, denk ik, een militaire basisopleiding volgen. Drill, EHBO, hoe ga je om met een wapen, de klassieke Navigatie, oriëntatie, dat soort van zaken. Het klassieke militaire ABC. En dan word je toegewezen, naar gelang je keuze, bij een eenheid bij de marine. Maar dat is in België alleen maar Zeebrugge. Dat is voor West-Vlamingen interessant. Ofwel bij de luchtmacht. Daar is ook Kleine Brogel voor aangewezen als mogelijke kazerne. En de landmacht. Dat zijn de 3 grote keuzemogelijkheden. Ja, en we hadden het al over de reservisten, want je zou denken een vrijwillig militair dienstjaar, dat is onbezoldigd, maar dat is in deze absoluut niet het geval. Ze krijgen 2118 euro per maand, dat is best wel wat als jonge starter. Hè? Ik vind van wel, ja. Zeker als je bijvoorbeeld nog niet meteen weet wat je verder wil gaan doen qua studies of zo, dan kan dat een interessant alternatief zijn. Daarnaast, je hebt, en daar zullen we zelfs nog op terugkomen, denk ik, heb je ook bepaalde regio's in België waar dat jeugdwerkloosheid toch nog altijd hoog is. Dan denk ik in de eerste plaats aan Wallonië. Provincie Henegouwen is dat zeker het geval. Als je weinig uitzicht hebt op beroepskansen, dan is dat een mooi alternatief. Ja, en stel, je doet dat volledige jaar. Wat gebeurt er na dat jaar? Worden die mensen losgelaten of hoe gaat dat in zijn werk? Dat is dan vrije keuze. Ik vermoed dat Defensie de mensen aan het eind van dat vrijwillig dienstjaar wel zullen bevragen van kijk, ben je niet geïnteresseerd om te blijven? En dat elke vrijwilliger op dat moment kan beslissen van ja, ik blijf of nee, ik wil nu iets anders doen. Maar het is uiteraard wel de bedoeling, anders doen ze dat niet, om toch zoveel mogelijk jonge mensen te binden aan Defensie via dat systeem. Jan, ik heb ons social team ook gevraagd om even de straat op te trekken om te horen wat de jongeren eigenlijk vinden van dat vrijwillig militair dienstjaar. En ik stel voor dat we samen even luisteren. Hebben jullie eigenlijk al een brief ontvangen omtrent dienstplicht? Ja, zeker. Die heb ik dit jaar ontvangen. Interesse? Wij zitten nu in Defensie en Veiligheid, 5e en 6e jaar. Dus er is zeker wel interesse in Defensie voor ons. Zijn er nog andere leeftijdsgenoten van jullie buiten die scholen of die richting die daar ook interesse in hebben? Dat is wel minder. Ik merk wel aan mijn vriendinnen dat ze
niet echt neigen naar Defensie zelf. Ja. Eerder een gewoon beroep. Nu gaan sowieso tegen. Ja. Waarom eigenlijk? Het is een leuke job, wordt goed betaald, je bent veel weg, goed trainen, snap je? Het broederschap, de discipline, ook gewoon het land te verdedigen, onze vrienden, onze familie, voor de trots. Er mogelijk interesse in om bij het leger mee te doen. Nee, niet eigenlijk. Jawel, toch wel. Dat is toch zo €2000 netto of zo, toch? Om een dienstjaar te proberen. Niet? Ja, Jan, ik moet eerlijk toegeven, ik denk dat ik op die leeftijd ook wel wat getwijfeld zou hebben, want ja, er is natuurlijk heel wat structuur en discipline en natuurlijk ook dat maandloon. Ja, dat lijkt me uiteindelijk wel wat. Hè. Nu, je hebt de officiële cijfers gekregen van Defensie. Het zijn wel voorlopige cijfers alleszins, maar wat maak je eigenlijk van die cijfers? Die tonen toch aan dat er wel degelijk, zoals de jongeren van daarnet ook zeggen, dat er wel degelijk interesse is in die formule. Defensie heeft dus 500 plaatsen opengesteld tijdens het eerste proefjaar dit jaar. Ze zouden tevreden geweest zijn met 1500 kandidaten. Ze hebben nu al meer dan 3000 kandidaten. Defensie zegt altijd, we zijn tevreden als we voor elke vacature 3 tot 4 kandidaten hebben. Hier hebben ze er al 6 en still counting, hè, want de inschrijvingsperiode is nog niet afgesloten. Ze sluiten af per 9 april. Ja, dus nog een kleine maand te gaan eigenlijk. Nog een maand te gaan, ja. En je moet ook denken, ze gaan zelfs als ze de 3500 bereiken, 3500 kandidaten, dan zetten ze het gewoon stop, want anders kunnen ze het niet meer aan qua kwantiteit, want ze moeten natuurlijk op vrij korte termijn al die selectieproeven organiseren. Als er natuurlijk heel veel jonge mensen zijn, dan wordt dat organisatorisch een moeilijke zaak. Ja, de boodschap voor mensen die zich nog willen inschrijven is dus om snel te zijn. Hè. Jan, wat ook opviel is, er waren maar liefst 559 vrouwen in de inschrijvingen. Dat is wel best veel, denk ik dan. Dat is relatief veel, zeker als je weet dat op dit moment bij Defensie, en dan heb ik het over de echte militairen, want je hebt ook veel vrouwen die als burgerpersoneel voor Defensie werken. Daar ligt het aandeel zelfs nog hoger, maar laten we zeggen, als we enkel naar de militairen kijken, dan is zo'n 11% van de militairen een vrouw. En als we naar de cijfers kijken van de kandidaten voor dat vrijwillig dienstjaar, dan zitten we met die 559 aan 18,44% van de kandidaten. Dus ja, dat is bijna 1 op 5. Hè? Dat ligt hoger dan die 11%. Dus ja, dat is een goede zaak. Zeker ook omdat het leger wel zijn best doet om Defensie te vervrouwelijken. Ja, en als we dan kijken naar Limburg, wat valt daar dan op uit die cijfers? Limburg volgt eigenlijk de Vlaamse tendens. Dus we hebben 186 kandidaten tot nu toe. Dat is een dikke 6% van het totaal van al die kandidaten. Daarbij valt op dat er 41 vrouwen zijn. En dat is zelfs hoger dan die 18,44% van daarnet. Dus in Limburg ligt het interesse bij de vrouwen nog net iets hoger. Wat ik nog wil zeggen over die Vlaamse tendens is, en dat was voor mij toch de verrassing een beetje, dat in Vlaanderen en ook in Brussel de interesse toch iets lager ligt dan in Wallonië. Hè. Vergeleken met de algemene bevolkingscijfers en waar je op basis van de algemene cijfers kan verwachten hoeveel kandidaten er in elke provincie naar voren zou komen. Dan scoren de Vlaamse provincies lager dan wat je normaal zou kunnen verwachten. Behalve West-Vlaanderen, die zitten ongeveer op hetzelfde niveau. En in Wallonië, de Waalse provincies, zie je het omgekeerde. Daar zijn ze boven vertegenwoordigd. Vooral met als uitschieter Henegouwen. Ja, en is dat dan simpelweg de conclusie dat ze daar patriotischer zijn, of is dat erg kort door de bocht? Hoe komt dat dan? Dat is een hele goede vraag. Defensie weet het eigenlijk zelf ook niet goed. Dat patriotisme, dat zal misschien wel voor een klein deel meespelen, al denk ik dat het sociaal-economische daar toch een meer doorslaggevende rol in heeft. Als je weinig vooruitzicht hebt op een job, dan is zo'n voorstel van Defensie wel iets aanlokkelijker dan als je kan kiezen tussen de jobs om je beroep later mee uit te bouwen. Ja, en zeker dat loon helpt dan natuurlijk ook om die keuze te maken. Hè. Nu, je sprak met de generaal-majoor Lieve Geraert, is dat, en dat is de nummer 2 van het directoraat-generaal bij HR bij Defensie. En volgens hem is het niet zo verrassend dat Wallonië beter scoort, hè?
Nee, hij was inderdaad niet verrast. Vooral zei hij omdat het gelijk loopt met onze normale recrutering. Hè. Als we beroepsmensen willen aantrekken, dan zien we ook al verscheidene jaren dat vooral op niveau soldaat, dat er relatief veel meer kandidaten zijn uit de Waalse provincies. Terwijl dat in Vlaanderen en Brussel wat achterop blijft. Het rare is ook een beetje, als je dan de niveaus hoger gaat, dan heb je de volgende, is die van onderofficier, daar is de verhouding Vlaanderen-Wallonië ongeveer 50-50. En bij de officieren, dus bij het topkader van het leger, zie je eigenlijk zelfs dat er iets meer Vlaamse kandidaten zijn. Maar natuurlijk het gros, men werft toch altijd het kwantitatief meer soldaten aan dan onderofficieren en officieren. Voor het gros is er toch meer interesse in Wallonië. Ja. En omdat hij ziet dat die tendens voor het beroepskader ook zo is hij niet verrast dat dat ook zo is voor het vrijwillig dienstjaar. Ja, en is er ook ergens een verklaring te vinden in het feit dat men na de keuze die men maakt in welke afdeling dat men terechtkomt, dat kan de landmacht, de luchtmacht of de marine zijn, dat bepaalt in welke kazerne dat je ook terecht gaat komen. En dat betekent voor sommige mensen dat stel dat je in Limburg woont en je kiest voor de marine, dat je helemaal naar Zeebrugge moet. Speelt dat mee of stelt dat niet? Ik vermoed dat dat praktisch zeker zal meespelen, tenzij dat iemand geboren is als zeebonk of zo en per se een ervaring wil opdoen op een schip, op een fregat of zo. Denk ik wel dat de praktische overwegingen zullen overheersen. Je ziet ook dat in West-Vlaanderen er betrekkelijk meer kandidaten zijn. Dat zou wel eens kunnen te maken hebben met het feit dat Zeebrugge vlakbij ligt. En die locatie van die kazernes, dat zijn er op dit moment voor de luchtmacht zijn er dat 2 en voor de landmacht zijn er dat 3. Voor de landmacht is er geen Limburgse kazerne weerhouden. Leopoldburg staat er niet in. Dus jongens of meisjes die voor de landmacht kiezen, die zullen ofwel naar Peuty moeten, dat is boven Brussel, ofwel naar Berlaar, dat ligt tussen Lier en Heist op den Berg in de provincie Antwerpen. Ofwel naar, maar ja, daar speelt dan ook de taal mee, ofwel naar de kazerne van Amet, dat is in de provincie Luik. Zou ook kunnen, dat had bijvoorbeeld Leopoldsburg tussen gestaan, dat er misschien toch nog iets meer Limburgse interesse zou geweest zijn. Maar dat kon de generaal niet bevestigen. En de luchtmacht heeft natuurlijk in zijn aanbod wel Kleine Brogel. Dat is natuurlijk ook in de buurt. Ja, Jan, die 500 plaatsen, zeker als we dat afzetten tegen de 3031 inschrijvingen, is dat een eerste opstapje van Defensie? Gaat men dat uitbreiden in de toekomst? Men gaat in de eerste plaats in 2027 het hele systeem evalueren. De kinderziektes er eventueel uithalen. Voor 2027 is het de bedoeling om het verder te zetten in elk geval. Maar men spreekt zich nog niet uit over het aantal plaatsen. Dat zal volgens de generaal opnieuw tussen de 500 à 1000 plaatsen zijn. Dus wel een groei. Maar vanaf 2028 is wel het plan om elk jaar 1000 jonge mensen proberen warm te maken voor dat vrijwillig dienstjaar. Ja, en je sprak met de generaal-majoor. Zijn ze tevreden met het resultaat? Ze zijn absoluut tevreden. Ze waren al content geweest als ze al 1500 kandidaten hadden. Dus 3 kandidaten per vacature. Nu zitten ze aan al minstens 6 kandidaten per vacature. En ze komen de grens van 7 kandidaten per vacature, namelijk 3500 kandidaten. Ja, we hebben nog een maand te gaan. Die komt misschien nog wel in de buurt. Dus ja, ze zijn heel tevreden. De interesse is groter dan gedacht. Ja, Jan, en dan tot slot, voor de mensen die zich hebben ingeschreven of nog gaan inschrijven, wat is nu eigenlijk het verdere verloop? Eerst in de eerste plaats meedoen aan die selectieproeven. Dat is onder meer 2 dagen constant getest worden in Nederover-Heembeek, daar in het militaire ziekenhuis. Dat wordt geanalyseerd, dat wordt dat typisch leger. Dat wordt dan mooi gerankt met uw punten en zo. En de 500 met het meest batige saldo, zoals dat in het jargon heet, die zullen wel uitgenodigd worden om, kijk, je bent geselecteerd. Wil je komen? Ze hebben trouwens nog op dat moment de kans om te zeggen, ik ga het doen of ik ga het niet doen.
Die kans krijgen ze nog. Ik veronderstel na al die moeite dat ze de meesten wel zullen zeggen, ik kom. En dan begint vanaf september, ze gaan eerst beginnen met de marine. Begin september 26 gaan ze beginnen aan hun opleiding, hun basisopleiding. Dat is in de school van Sint-Kruis bij Brugge. Om dan na die opleiding, die basisopleiding, naar hun eenheid te gaan, de marinebasis van Zeebrugge in dat geval. Hetzelfde is maar dan een paar weken later zal zijn voor de mensen die voor luchtmacht of dan wel landmacht hebben gekozen. Jan, hartelijk dank voor de deskundige uitleg. Ik onthoud vooral dat het vrijwillig militair dienstjaar toch wel wat meer inschrijvingen heeft dan Defensie gehoopt had en dat het daarmee nu al een succes is. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.